Ja, Branga sa jou de baka Kulturu TV speciaal voor jou hier Rotterdam. Rotterdam, een stad met zoveel inwoners. Check het even, een gezellige stad natuurlijk. Soms druk, maar weer door op Hilmersdorp in Rotterdam. Ja mensen, we zijn er weer vandaag met Kulturu Tori. En dit praten we met onze gasten. Mensen die wat te doen hebben in het leven. Mensen die ons wat willen vertellen. Het verhaal. Bas Waterval in gesprek met de heer. Terrence Kreepsburg. Brada Volga, alles lekker? Alles lekker, zeker weten, alles lekker. Ja. Mooi zo. Vandaag ben je hier bij Kulturu TV, hier langs het water, Ashwit Watraja zo. Dan zijn we natuurlijk op zoek naar het verhaal. Wie ben je precies? Wat doe je precies? We zijn benieuwd, we zijn nieuwsgierig naar je verhaal. Want ik ontmoet zoveel mensen met een verhaal. En ook jouw verhaal wil ik graag weten. Wie ben je precies? Waar ben je geboren? Enzovoorts enzovoorts. Je mag een beetje over jezelf vertellen. Zeker, ik ben Terrence Kreepsburg, 37 jaar oud. Ik ben in Suriname geboren in 1988. Ik was ongeveer 11 jaar, 12 jaar toen ik naar Nederland ben verhuisd met mijn moeder en mijn broers. En ja, nu een aantal jaar verder zijn we hier nog steeds. Ik heb 4 biologische kinderen en 3 bonuskinderen, dus in totaal 7. En ik ben er blij mee, trots op. En daarnaast maak ik kunst. En ik vertel mijn verhaal. En ik kan mijn pijn in kunst heb ik kunnen verwerken. En dat heeft me rust gegeven en dat wil ik graag delen met de wereld. Heel mooi. Kunst, waar moet ik aan denken? Want kunst is zoveel. Maar hoe ben je gekomen? Heb je een academie gestudeerd? Ben je op school geweest voor kunst? Want ja, wat ben je een kunstenaar of maak je alleen kunst? Ja, dat is een hele goede vraag. Want ik zeg altijd tegen mensen van mijn expertise is mijn werk en mijn talent noem ik mijn kunst. Want ik heb nooit de academie gevolgd om schilderijen te maken en alle mooie dingen die ik maak. Dus wat ik bedoel met kunst is zeg ik maak schilderijen, maar ook heel veel mooie dingen. Ik ben daar nooit voor naar academie geweest. En daarom zeg ik dat dat mijn talent is, want ik schrik elke keer zelf van wat ik maak. En niemand heeft me dat geleerd. En ik leer het elke dag weer uit mezelf te halen. En ja, dat is gewoon heel uniek. En dat denk ik dat ieder heeft dat ook wel in zich. Heel mooi. We gaan zo meteen een paar werken van je laten zien. Want ik heb al wat mogen zien. Ik heb mogen spreken. Mensen, die man is een jong Amana. Maar hij is schilder, gevaarlijk. Ik heb mooie dingen van hem gezien. Maar even terug, hoe is het begonnen? Want het moet ergens zijn begonnen. Was je jong, kon je al schilderen? Ja, eigenlijk wel. Als ik zeg maar terug nadenk, was ik al heel jong op school. Zeg maar, was ik altijd al handig. En een keer heb ik dus gewoon een tekenboek gepakt op school en ik begon te tekenen. En toen daar zag ik af van, hé, ik kan best wel tekenen. En ik ben er best wel geïnteresseerd in. En vroeger gingen we altijd op tv, zag ik altijd een man met afro op televisie schilderen, Bob Ross. En ik was al jongs af, altijd ging ik op bed zitten kijken hoe die man ging schilderen. En pas toen ik veel ouder was, heb ik een keer gezegd van, hé, ik zie dit al sinds ik jong ben. Vandaag ga ik gewoon naar de winkel, ga ik een canvas kopen, ik ga verf kopen, ik ga gewoon een van zijn video's zetten en ik ga kijken of ik kan namaken wat die man doet. Weet je wel? En wat ik heel fascinerend van Bob Ross vond, is dat hij, wanneer hij kunst ging maken, wanneer hij ging schilderen, ging hij ook vertellen wat hij deed. En daardoor begreep ik hoe hij zijn schilderijen ging maken. En uiteindelijk heb ik een schilderij gemaakt en sinds toen ben ik nooit meer gestopt. Ik ben zelf geschrokken van wat het is geworden. En daardoor ben ik mijzelf meer gaan ontwikkelen. En ik zie dat het nog steeds niet stopt. Geweldig, geweldig mensen. Weet je wat ik zo mooi vind hieraan? Ons programma waarmee we nu bezig zijn, is waarom wil is er een weg. Dus als je iets wil bereiken, kan het. En de manier hoe je het presenteert, hoe je het brengt, zeg ik, ay boy, waarom wil is er een weg. Je vond het mooi, fascinerend, wat die man schilderde. En je dacht, hey, zou het ook willen doen. Zeker weten. Waarom Willis is een weg. En dat ervaar ik elke keer. En ja, ik zeg het je eerlijk. Ik ben enthousiast voor waar ik uiteindelijk, wat er nog meer op mijn pad staat te wachten.
En ik zal nooit stoppen, man. En dus waar we willen is een weg en we gaan ervoor. Dus ja. Heel mooi, waarom wil is er een weg? Je bent geboren in Suriname. Je bent op jonge leeftijd naar Nederland gekomen. En hoe was je jeugd? Was het een moeilijke jeugd? Was het een jeugd van oké, je moest vechten voor wie je bent? Hoe was je jeugd? Kan je een beetje omschrijven hoe je jeugd was? Eerlijk gezegd heb ik een topjeugd gehad. Mijn moeder, mijn vader hebben altijd goed voor me gezorgd. Ik heb een grote familie. Ik heb mijn familie altijd gekend. Ik ben van mijn vaders kant ben ik Kreesburg, van mijn moeders kant ben ik Draaibaar. Ik heb alle twee families, die ken ik gewoon heel goed. Dus ik mag eigenlijk niet klagen over mijn jeugd. Ik ben altijd eigenlijk wel als ik kijk vergeleken andere mensen, heb ik gewoon een topjeugd gehad. Ik mag gewoon totaal niet klagen, weet je wel. En ja, dus ik ben daar sowieso wel dankbaar voor. En dus ja, zeker weten. Dus je jeugd heb je in Suriname doorgemaakt, maar ook in Nederland? Ja, ik was ongeveer 12, 13 jaar toen ik naar Nederland kwam. Dus ik heb mijn hele jeugd in Suriname gewoond. Ik heb daar op school gezeten. Mijn vader woonde bij Quattaweg, Kreesburgweg, Club Joy. En ik ging op school in Marrewijnenproject. Want we woonden vaak bij mijn oma bleven we. Dus bij Flora daar zo, Marrewijnenproject, ging ik naar school. En ik heb nog zeker die beelden van Suriname. En toen ik naar Nederland kwam was ik pas 18 jaar toen ik weer een keer naar Suriname ging. Dus alles was een beetje wel hetzelfde, maar toch wel veranderd. Maar mijn hart ligt wel in Suriname. En ik zou ooit wel echt wel ja, mijn kunst daar naartoe willen brengen en wat willen betekenen voor Suriname met mijn verhaal. Natuurlijk, ja. Een verhaal die jij hebt moet getoond worden. Dat moet niet gewoon in een hok liggen daar. Nee, jouw verhaal, jouw kunstwerk moet men zien. Ook daarom dat ik je ook heb gezegd, kom, laat de wereld maar zien wie je bent. Want Suriname heeft mensen met kennis, met wat je met je handen kan doen. Veel meer. En natuurlijk, ik hoop dat, laten we maar gelijk die mensen laten zien wat je maakt, wie je bent. Heb je iets voor ons? Laten we zien. Ja, ik heb dus niet zoveel kunnen meenemen. Ja, ik heb wat paintings bij me die ik kan laten zien. Ik maak veel meer dingen dan wat ik nu kan laten zien. Je kan altijd op TikTok even kijken wat ik maak. Maar ik heb nu 3 belangrijke paintings bij me die gewoon heel dicht bij mijn hart zitten. Ik kan jullie de eerste painting laten zien die ik gemaakt heb, wat ik zelf dacht van, ik ga schilderen. Ik ga je volgen, laat ons zien. Mensen, kom maar kijken, want hij heeft een paar dingen hier zitten, mooie dingen. Ik ga ze laten zien wie hij is. Mensen, hou het in de gaten. Peter nummer 1, Peter nummer 1. We zien dat hij mooie dingen heeft gemaakt. Mijn eerste painting. Dit is mijn eerste painting die ik heb gemaakt, wat ik jullie net al aangaf. Ik dacht, ik ga een video van Bob Ross zetten en ik ga namaken wat hij aan het schilderen is. En dit was het geworden. En deze painting heb ik aan mijn moeder gegeven. En mijn moeder was er heel blij mee. En hierdoor ben ik echt begonnen en doorgegaan. En uiteindelijk heb ik mezelf kunnen elevaten naar zoiets. Naar zoiets. En deze painting is ook een hele belangrijke painting voor me. Deze painting heb ik aan mijn broer gegeven. Hij gaat er echt heel goed mee om. En ik had hem gevraagd, mocht ik het even meenemen voor de interview. Het was bijna niet gelukt, maar uiteindelijk is het toch wel gelukt. Maar ik ben er heel blij mee. Kan je vertellen wat je hebt geschilderd? Kan je vertellen wat zien we daar? Nou, ik ga u eerlijk zeggen. In deze painting, mijn broer zegt altijd, kijk, ik zeg u eerlijk, als ik paint ik met gevoel. Vaak weet ik niet eens wat ik ga maken of wat ik wil maken. Ik pak kleuren en ik gebruik vaak mijn gevoel. En ik ben er helemaal in. Ik ben helemaal in het creatieve proces. En uiteindelijk maak ik iets en dan zie ik het. En dan wordt het iets en dan is het eigenlijk mijn pijn. En vaak zijn andere mensen die vertellen wat ze zien erin. En dan komt het overeen met mijn gevoel. Ik kan vaak niet vertellen het verhaal ervan. Ik kan je wel het gevoel geven van hoe ik me gevoeld heb op dat moment. Maar het verhaal, iedereen die ziet er heel wat anders in. Als ik aan mijn broer vraag wat hij ziet, ziet hij wat. Als ik aan mijn vrouw vraag wat ze ziet, ziet ze heel wat anders. Iedereen ziet er zoveel in. En dat is ook wat ik ook wil brengen in mijn kunst. Dat iedereen zich erin kan voelen.
en de pijn en de joy ervan kan meemaken. Dus ja, ik zeg u, dit zijn oneindige verhalen. En dat is wat mijn kunst vertelt. Heel mooi is. En dit heb je gedaan toen je nog jonger was, of lang geleden, of wanneer heb je dit gedaan? Dit is van een aantal jaar geleden. Dit is van een aantal jaar geleden. Misschien 3 jaar geleden heb ik dit gemaakt. Daarna heb ik deze gemaakt. Deze heb ik ongeveer 1,5 jaar geleden gemaakt. Ik heb zoveel dingen gemaakt. Ik kon niet alles meenemen, want dan had ik een hele bus nodig. Ik heb een TikTok, Terrapoxy Official. Daar kan je zien wat ik nog meer maak en er zal nog veel meer komen. En ja, daar kan je een kijkje nemen. Dus ga maar langs, zou ik zeggen. Mensen kunnen kopen, bestellen. Ja, dus ja, je kan mij daar vinden en als je vragen hebt, kan je zeker wat kopen bij me. Dus 100%. Heel mooi, heel mooi. Trots om op te zijn, mensen. Trots, trots, trots wat we hier zien vandaag. Kunst. En natuurlijk, het is bijzonder. Hij is er niet voor op school geweest. Gewoon uit de losse pols. Het is ergens, heeft hij iets op televisie gezien. Een meneer die kon schilderen. Een man die een verhaal had. Hij heeft het gezien. Hij dacht, oké. Nou, waarom Willis is er een weg. En wij vinden het bijzonder. Wij van Kulturu TV, dat eerlijk was maar zijn ik mooi sani. Laten we hem joinen, laten we hem die kans geven, het podium geven om zijn kunstwerk te tonen. En mensen, steun hem man. Bestel, ja, zodat hij ook verder kan gaan en dat doen. En heel mooi, trots hoe je ervoor staat ook. Heel mooi hoor. Suriname, kijk wat we hebben in huis. Heb jij ook thuis een verhaal? Doe jij ook iets en je denkt, nou dat wil ik ook tonen aan de mensen? Kom naar Kulturu TV en hier krijg je het podium om te tonen wat je waard bent, wat je kan. Want ja, je hebt niet hiervoor gestudeerd, maar kijk wat je kan. Kijk wat je doet. Het is fantastisch, het is mooi. Trots, trots, trots. Kunstwerk, Suriname. Nou, kijk wat onze jongen hier doet in Nederland. Onze man. En dan geef hem een pensel en hij schildert wat. Het is heel mooi. Hiernaast, wat doe je hiernaast? Werk je? Doe je iets? Hiernaast ben ik, hiernaast ben ik gewoon installatiemonteur. Dat doe ik al sinds ik 17 jaar ben. Ik ben nu gevorderd tot uitvoerder service technicus. Ik zeg altijd, dat is mijn expertise. Ik ben daar ook heel goed in. Ik kan jou zoveel vertellen daarover. Maar dit is mijn talent. En hier zal ik mijn hele leven... Ik heb mij een keer zelf afgevraagd... wat zou ik mijn hele leven kunnen doen en nooit van kunnen vervelen? En dat is niet mijn expertise wat ik heb geleerd, maar wel mijn kunst en mijn talent. Dat zou ik altijd kunnen doen zonder te vervelen. Ook al ben ik 50, 60, 70. Ik zou dat altijd doen. En dat heb ik ontdekt in mezelf. En daarom zeg ik, zoek dat op. En ieder kan dat vinden in zich. Als jij weet wat je kan doen, dat je er nooit van verveelt, dan is dat jouw roeping. Geweldige roeping mensen. Je ziet het, er zit veel meer in ons. Ontdek het. En ja, ga ermee dat doen wat jou gelukkig maakt. Wat jou blij maakt. Want het leven is al hard genoeg. Maar mooie dingen doen. Dingen doen wat je zegt van, hé, daar kan ik iets mee. En zie wat deze meneer doet. Dromen. Droom je wel eens? Krijg je dromen? Droom je over schilderijen? Of is er iets wat je zegt van, hé, er is meer tussen hemel en aarde? Geloof je in God? Geloof je in Winti? Geloof je in iets wat jou begeleidt, wat jou stuurt? En het goede voorbeeld, het goede in je naar boven te halen? Zeker weten, zeker weten. Er is zeker meer tussen hemel en aarde. En ik heb altijd gevoeld dat er meer mij beschermt. En ik weet dat windjes er zijn. Ik weet het, ik voel het, ik heb het meegemaakt. Ik heb in de diepste put gezeten. En niemand heeft me eruit gehaald, alleen ik heb mezelf eruit gehaald. En als ik mezelf eruit heb gehaald, dat wil zeggen, er zijn veel meer dingen met mij wat ik niet op elk moment heb geweten. Maar hoe ouder ik word, hoe meer ik ontdek. Maar één ding wat zeker is, ze zijn met me. Geweldig mensen, je ziet het ook hoe diep je in de grond zit of in de put of waarin je zit. Kom eruit, blijf niet zitten. Deze meneer zegt het even moeilijk, maar hij zegt nee joh,
Er is meer. Ik ga eruit. Ik wil meer ontdekken. Ik heb kinderen. Ik wil een voorbeeld zijn voor mijn kinderen. Ik wil zoveel ontdekken meer wat er nog niet is. En kijk, ik kan schilderen. En dat is mijn talent. Ik wil er meer van doen. Dus wil je een schilderij van hem kopen? Kan je hem ook bellen misschien? Of niet alleen op Instagram. Heb je ook een telefoonnummer? Ik heb ook een telefoonnummer. We kunnen altijd jammen. Ik ben iemand van gevoel. Weet je wel, ik luister graag. En ik heb pijn is een illusie. En ik heb dat leren ontdekken door te schilderen. Ja, en misschien klinkt het heel cliché dat pijn een illusie is. Maar ik heb het ontdekt en ik heb het ervaren. En iedereen die dat heeft ervaren, die kan het ook beamen dat het zo is. Dus het maakt niet uit waar je nu, op welk puntje staat in je leven. Je kunt eruit komen. Je kunt eruit komen. Ik heb het ervaren. En er staat nog veel meer te wachten op ons. En Bas Waterval zal ik altijd dankbaar zijn voor de opportunities en de wegen. En de ogen openen van mij, mijn vrouw. En ja, ik ben er echt blij mee, man. Zeker weten. En er staat nog veel meer te wachten en Suriname gaat ons meemaken. Heel mooi gesproken, mensen. Geef die man een applaus. Wees trots op onze Sranamang. Er is zoveel tussen hemel en aarde, maar blijf niet daar zitten waar je bent. Er is zoveel. De wereld is er, maar jij moet de slingers ophangen. Jij moet genieten. Jij moet zien dat er is meer. Er is meer uit te halen. En dat kan. We zijn blij vandaag met het verhaal wat we nu gehoord hebben. Kunst. En ja, soms heb je iets en dan moet je het ontdekken. En deze meneer heeft het ontdekt en hij doet er iets mee. Dus geef die man een push. Join hem. Bestel. Hè? Ze zijn niet duur. Een zacht prijsje. Dan kan je iets moois in je huis hangen. En het is van onze Sranamang. Hè? Dus blijf die meneer steunen. Ga en bestel. Want het is fantastisch. Het is mooi. En daar hou ik van. Deze dingen willen we graag zien. Mensen, ik ga jullie bedanken voor het kijken. Heb jij nog iets wat je wil zeggen tegen onze kijkers van Kulturu TV? Ja, alle kijkers bedankt voor het kijken. En ja, het is voor mij een eer om hier te mogen zijn en te mogen vertellen wat mijn kunst is. En hopelijk tot in de toekomst dat we meer kunnen delen aan elkaar. Dus dank jullie wel. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel, graag gedaan. Kulturu TV ook bedankt dat we dit mogen zenden. En iedereen, heb jij ook wat te vertellen? Heb jij ook iets moois wat je wilt delen? Maakt niet uit wat het is. Bel naar Kulturu TV en we willen het graag aan de mensen laten zien. Dank je wel voor het kijken. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. En blijven abonneren. Lid worden van Kulturu TV. En dan kunnen we groeien en groter worden. Dank je wel. En blijf gezond. En tot de volgende keer. Dag. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambumfu yala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar.
Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com voor die generation then.